Bij het volgende lied is even een toelichting geschreven door Jan Scheltema. Snijn kan ik net onwijzer werden bij de kerkendienst. Daarom wil ik graag dat een van jullie deze tekst even voorleest. Dit lied wat nou komt, spreekt mij aan. Vooral in deze tijd, want in couplet 3 wordt u verteld over vervolging. In de media jaren wij gauwers dat christenen heel tijd meer vervolgen worden. In Johannes 15, vers 20 staat, de slaaf staat net boven in Heer. Hebben ze mij vervolgen, dan zullen ze hem ook vervolgen. En in Openbaringen zei ze, wordt sprutsen over de ziel van haren die het ombracht werden, om het woord van God. En om het zoeken is dat ja alleen heen. In de 50 landen op een ranglist van Opendoors lijden zo'n 360 miljoen christenen onder zeer zware tot extreme vervolging. Ik denk dat gebed voor de vervolgde christenen belangrijk is. Wij zoeken eens alles nemen voor uw vervolgde broers en zusters bidden moeten. Nou kan het versje komen.
gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ik zei die mooi is verbonden binnen via de livestream. Een oors is als oorstdienst, we doen het zonder dominee, dat je misschien opvallen, maar het is zelf. De blommen uit de kerken die gaan als bemoediging en groet van de gemeente naar One Anema van de Achlemediek. One had zijn ere in gips. Hij wie Margrietje de pompoenen aan het opruimen en die gooiden ze op het loon. En daarbij kwam er een pompoentje in zijn ere. Stikken. We worden oud. Voor waas die stie hij al inplant van de operatie en die kon gelukkig teruggingen. En hij zuster werd thuiskomen uit het ziekenhuis. Na dit dienst dan staat de koffiekleer. De eerste collecte die is bestemd voor de diaconie en daar zal Simone aanst wat meer over vertellen. En de tweede collecte is bestemd voor de kerk. Uw organiste is Joe Tineke Gredanus Brunsma. En dan hebben we een verhaaltje over de kersen. Elke snij dan baant de peerske al als wij in de kerk komen. En dat is het symbool van de Heer die het opstaan is. Hij is er altijd en hij is dus welkom bij zijn licht. En die twee tafelkeersen die de krijgt ondersteunen ha, die symboliseren het licht van Gods woord in ons midden. Het Nieuwe en het Oude Testament. Maar er zijn natuurlijk meer uitleggen. Ze kunnen ik verwijzen naar Mozes en Elia. En Mozes staat erbij dan voor de wet. Voor Gods geboden. Elia die staat voor de profeten. Die het waarom roepen naar Gods geboden. Naar God zelfs. Naar zijn wil. Het beeld van die getuigen van God, dat is een kandelaar. De kandelaar is in openbaring en echt een symbool voor de gemeente. En die gemeente is bedoeld om licht te jan in de wereld. We zongen nou nog een filmpje. Iedereen is anders. Iedereen is anders, niemand is als jij. Iedereen is anders, jij bent jou en ik ben mij. Iedereen is anders, dat is nou eenmaal zo. Iedereen is anders, okido. Iedereen is anders, niemand is als jij. Iedereen is anders, jij bent jou en ik ben mij. Iedereen is anders, dat is nou eenmaal zo. Iedereen is anders, okido. Je bent misschien wat eigenzinnig, alleen jouw manier is goed. Maar je moet goed begrijpen dat iemand anders het anders doet. Want iedereen is anders, niemand is als jij. Iedereen is anders, jij bent jou en ik ben mij. Iedereen is anders, dat is nou eenmaal zo. Iedereen is anders, okido. God heeft ieder mens geschapen, bijzonder en heel speciaal. Met een uniek karakter en zo verschillen we allemaal. Iedereen is
als jij. Iedereen is anders, jij bent jou en ik ben mij. Iedereen is anders, dat is nou eenmaal zo. Iedereen is anders, okido. Dus iedereen is anders, niemand is als jij. Iedereen is anders, jij bent jou en ik ben mij. Iedereen is anders, dat is nou eenmaal zo. Iedereen is anders, okido. Ik mag met jullie bidden en dank. Lieve Vader in de hemel, overal op deze wereld komen vandaag mensen bij elkaar. Soms kan dat zomaar in veiligheid, zoals hier. Maar er ook zijn heel veel plaatsen, heren, waar mensen eigenlijk met heel veel angst bij elkaar komen. En dat toch doen. Wilt u daar zijn, heren, de mensen steunen en hulp geven? We willen u ook vragen, heren, voor mensen die in nood verkeren, door natuurrampen, maar ook door dingen die wij mensen elkaar zelf aandoen. In het grote en in het klein. Ziektes die we verspreiden, honger die we soms tegen kunnen gaan. Een wereld die er eigenlijk steeds minder rooskleurig uitkomt te zien. Door ons eigen toedoen. We willen u vragen, Heer, voor de zieken. De zieken die al uw hulp op u hebben gevestigd. Om toch weer beter te worden. En ook voor die mensen, Heer, die kleinere kwaaltjes hebben, Heer. En toch hopen weer gauw mee te kunnen doen in het normale dagelijks leven. Geeft u daar, Heer, brood waar het nodig is, Heer, in de gebieden waar mensen nauwelijks de eindjes aan elkaar kunnen knopen, Heer. En ook in ons land, Heer, komt het steeds meer voor. Dat wij voor elkaar mogen zorgen, Heer. Dat vragen wij van u. En wilt u ook deze dienst zegenen met uw woord. Dat vragen wij van u om Jezus wil. Amen. Het volgende lied, ik zal even mijn bril opdoen. Het volgende lied is aangevraagd door Gonnie Zwager. Zij heeft een hele tijd als juf de zonderschool mogen leiden. En het lied wat nu gezongen zal worden, op bergen en door dalen, dat heeft zij uit het hoofd geleerd. En dat wil zij graag nu nog een keer gezongen hebben. Vandaar.
zijn steeds anders, terwijl ze soms hetzelfde lijken. Elke dag wordt je gegeven. Zie hem als een mogelijkheid. Alle dagen iets moois beleven. Daarvan krijg je nimmer spijt. Elke dag lijkt vanzelfsprekend, maar dat is zeker niet het geval. Alle dagen worden je gegeven, in de hoop dat jij ze plukken zal. Elke dag kun je ook gebruiken om te ontdekken wat je kan. Alle dagen zijn geschenken. Pak ze uit en geniet ervan.
Jezus, die is de weg tot de Vader, de levensweg, de weg tot verlossing. Jezus leeft op de aarde om ons de weg te wijzen. Om hem op deze weg te volgen betekent dat we zullen wandelen zoals hij wandelde. Wij volgen hem in zijn voetsporen, leven zoals hij leefde. Een weg betekent dat het vooruit gaat. Als we hem volgen, komen we waar hij is.
Ik mag jullie vanmorgen het verhaal vertellen. Jullie weten misschien dat ik een tijd lang onderwijzer ben geweest. En de eerste keer dat ik vertelde was ik in 3 minuten klaar. En dat hoort eigenlijk wel een kwartier te duren, maar dat heb je dan als je geen ervaring hebt. Ik hoop dat het vanmorgen wat langer gaat duren. Het verhaal wat ik jullie ga vertellen, dat was bij ons thuis altijd een heel favoriet verhaal. Mijn vader las vroeger voor uit de Bijbel, 's morgens meestal bij het eten een korte tekst en 's middags ook even heel kort, want we hadden een winkel, dus het moest altijd vlug. Maar 's avonds om 1:00 of 6:30, dan werd er meestal voorgelezen uit de kinderbijbel. En ook dikwijls uit de heilige historie. En soms dan mochten wij favoriete bijbelgedeelte uitkiezen. En dan kozen wij heel vaak het boek Esther uit. Want dat eindigde altijd zo met, jullie weten misschien wel, Haman die aan de paal gespitst werd. En dat vonden wij altijd wel een heel mooi verhaal. En spannend was het ook. Nou, uit dat bijbelgedeelte ga ik jullie ook een verhaal vertellen. En dat gaat eigenlijk over het volgende. Als ik zo met de klas ben, dan vraag je daar eerst even over van, jongens, hebben jullie dat nou ook? Dat het moeilijk is om toe te geven als je niet gelijk hebt. Als je een fout gemaakt hebt, en je verkeerd ingeschat hebt en het blijkt dat het toch niet helemaal klopt. En je wordt daarop gewezen of je voelt dat. Ja, dan kun je zeggen, ik heb daar geen herinnering meer aan. Maar je kunt ook heel boos worden. En er zijn ook mensen die worden dan boos van, ja, kijk maar, zo had ik het niet bedoeld. Maar wij mensen hebben vaak moeite om toe te geven dat wij iets verkeerd hebben ingeschat. En dan kunnen we de weg naar voren kiezen, gewoon de aanval, van zo had ik het niet. Je zou ook gewoon toe kunnen geven, je fout kunnen toegeven. En daarmee kun je vaak heel veel narigheid voorkomen. Nou, dit verhaal gaat over een vrouw. Een hele dappere vrouw. In de Bijbel komen heel veel dappere vrouwen voor. Denk aan Rut. Denk aan de 2 vrouwen in het begin van de Bijbel. Als de kinderen in Egypte in opdracht van de farao in de Nijl moeten worden geworpen. Dan zijn er 2 vrouwen, 2 vroedvrouwen, die dat eigenlijk weigeren. En met opzet dan te laat komen bij de Joodse vrouwen die een baby krijgen. Zodat ze niet meer het kind in hun handen nemen en in de Nijl kunnen gooien. Op die manier hebben ze heel veel kinderen gered. Dit verhaal gaat over een vrouw die ook dapper is en heel veel heeft te verliezen. Koning Ahasveros, ook wel bekend als Xerxes, de koning die gevochten heeft tegen de Grieken en uiteindelijk de strijd heeft verloren, was nog maar net aan het bewind toen hij een groot feest liet houden. Nou ja, het was eigenlijk een feest om vooral de 120 regeerders die hij had in de verschillende gebieden gewoon onder druk te zetten. Hij wilde ze laten zien hoe machtig en hoe sterk hij was. Het was een feest dat ook niet 1 dag duurde of 2 dagen of 3 zoals wij. Nee, de mensen moesten overal vandaan komen, want het Perzische Rijk was in die tijd enorm groot. En men moest reizen, ja, met paard en wagen of op een paard of soms lopende. Maar deze rijke mensen zouden wel niet gelopen hebben, die zullen waarschijnlijk wel een voertuig hebben gehad om in de hoofdstad Susa aan te komen. En het feestje duurde 180 dagen. Nou, dat is een groot feest. 180 dagen werd het feest gevierd, maar er werden ook vergaderingen gehouden. Er werden militaire parades gehouden, zodat de mensen die voor hem de verschillende provincies regeerden, bestuurden, het wel uit hun hoofd zouden halen om tegen hem in opstand te komen. En de laatste dag, laatste avond, dan gaat de Xerxes of Ahasveros nou eens even groot uitpakken. Hij zegt, dit feest is voor iedereen toegankelijk, voor al de bestuurders, maar ook die wat lager in rang zijn.
En er wordt gratis drank geschonken. Jullie mogen drinken zoveel als je maar wilt. En eten is er ook in overvloed. En het feest begon, er werd muziek gespeeld. En er werd flink gedronken. En jullie weten allemaal, ja, als mensen te veel alcohol krijgen, dan doen ze wel eens dingen waar ze later spijt van hebben. Dat zullen jullie ook wel eens meegemaakt hebben, denk ik. En hier gebeurde ook iets. Ahasveros had ook wat te veel gedronken. En hij keek eens even om zich heen. En hij dacht, wat kan ik nu nog eens even doen om te laten zien dat ik de grootste, de machtigste, de sterkste ben. Dat ik nog één keer aan deze mensen kan laten zien dat ze het uit hun hoofd moeten halen om tegen mij in opstand te komen. En dat ze mij precies moeten volgen en mijn bevelen op moeten volgen. Hoe kan ik ze nog één keer onder indruk zetten? Toen schoot hem iets te binnen. Hij dacht, ja natuurlijk. Ik ben getrouwd met de mooiste vrouw van het hele Rijk. Mijn vrouw. Ja, een mooiere vrouw is het niet. Als ik die nou eens roep op dit mannenfeestje, dan kunnen ze nog eens even met bewondering naar mijn vrouw zien. En haar schoonheid zal op mij afstralen natuurlijk. Dat ga ik doen. Hij riep een paar hovelingen en zei, hou koningin Vashti op. En zeg dat ze zich mooi moet aankleden, op zijn allermooist. En dat zij zich moet tonen aan deze mannen. Zodat zij haar kunnen bewonderen. En mij natuurlijk ook. En zo gebeurde het. Daar gaan de 7 hovelingen. Ze gaan naar koningin Vashti die in het vrouwenverblijf is. Een koning in die tijd had niet 1 vrouw. En zo had ook Ahasveros veel meerdere vrouwen. Maar 1 vrouw was dan toch de koningin. En Vashti was werkelijk een hele mooie, een knappe dame. En ze hadden ook een feestje. Bij hun was het ook gezellig. Er werd ook wat gedronken, er werd muziek gespeeld, er werd gedanst. En toen werd er op de deur geklopt. En 7 hovelingen kwamen binnen. En ze bogen diep voor de koningin. En zeiden, majesteit, de koning heeft gevraagd of hij zich op heel netjes, heel mooi wilt aankleden en mooi wilt opdoffen. Zodat hij u kan showen aan zijn onderdanen. Koningin Vashti dacht eens even diep na. En je kon aan haar gezicht zien dat zij steeds bozer werd. Huh? Ikke? Als we haar gedachten konden raden, dan kon je horen van, ja, ik ben helemaal gek. Ga ik voor een stelletje dronkenlui mij laten zien? Ik ben niet gek, er wordt er naar mij gefloten. Misschien knijpen ze me wel, misschien slaan ze me tegen mijn achterwerk. Dat doe ik niet. Ik ben helemaal niet gek. En tegen de verbaasde hovelingen zei ze, sorry, zeg maar tegen de koning dat ik niet kom. Dat het verstandiger is om niet te komen. Het werd even doodstil. Alle dames keken naar de koningin. Die weigerde een bevel van de koning, van haar man, op te volgen. Dat was een doodzonde. In die tijd kon je dat niet maken. Een bevel van de koning, maar ook een bevel van een man. Vrouwen waren onderdanig aan hun man. Dat heeft ook heel lang bij ons gegolden. Maar een vrouw in die tijd, en ook nu nog, heeft in het Midden-Oosten en in het Verre Oosten weinig in te brengen. En nu zegt hun koningin tegen de grote baas. De hovelingen, die schudden nog eens hoofd. En die wachten nog even. Ze denken, zou ze zich nog bedenken? Oei, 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 als dit maar goed afloopt. En toch, langzaam lopen ze weer terug naar het grote
plein waar het grote feest is van de koning. De muziek komt er al tegemoet. Ze lopen steeds langzamer en ze kijken nog eens achterom. Wie weet. Ach nee, de koningin heeft zich niet bedacht. Ze komen op het plein en de muziek en de geur van wijn en andere drank komt er al tegemoet. En ze zien de koning staan. En langzaam komen ze naar hem toe. En de koning draait zich tegen hem om. En, komt ze er al aan? Sorry majesteit, maar de koningin komt niet. Zij komt niet, zij weigert om te komen. Wat? Zegt Ahasveros. Komt ze niet? Weigert ze om te komen? Weigert ze mijn bevel op te volgen? Ineens is hij weer heel helder bij zijn verstand. Dat kan gebeuren, hè? Als je schrikt dat je ineens weer bij je positieve bent. Ahasveros denkt na. Oeh, verrek, wat ben ik dom geweest. Wat moet ik nou doen? Ik hou van haar. Vasti is mijn koningin, mijn eerste vrouw. Waarom doet ze nou zo... Nee, waarom ben ik eigenlijk zo dom geweest? Ik had het... Maar ja... Hij wendt zich tot zijn raadsheren en zegt... Nou heb ik een probleem. Ik heb tegen mijn vrouw gezegd... dat ze zich hier moet tonen aan al mijn onderdanen. Want ik ben trots op haar. Zij is de mooiste vrouw van het hele rijk. Maar ze weigert. En ergens begrijp ik het ook wel. Maar nou... Ja, ik ben wel de koning. Wat raden jullie mij aan te doen? Die raadsheren kijken naar elkaar. En misschien hebben ze wel even gedacht, ho, wacht eens even, wij hebben thuis ook een vrouw te zitten. Als de koningin het voorbeeld geeft dat je je man niet hoeft te gehoorzamen, wat krijgen wij dan thuis allemaal wel niet? En hoe zal het hier verder in het rijk gaan? Ze wikken en ze wegen hun woorden, want ze willen ook niet tegen de koning ingaan, want dan zijn zij weer de pineut. Ze zeggen, koning, dit is een probleem. U weet, overal in het rijk zijn de vrouwen onderdanig aan de man. Maar als de koningin het verkeerde voorbeeld geeft, dan krijgen wij overal gedoe. Dan is uw woord niet meer wet. Dan zullen misschien mensen denken, oh die koning, die is zwak. Hij geeft toe. Koning denkt nog even na. Oké, wat raden jullie mij dan aan? Ik kan het toch moeilijk in de gevangenis gooien. Of zelfs nog erger, ik kan het toch moeilijk laten onthoofden. Dat zou een straf geweest kunnen zijn. Maar daarvoor houdt hij te veel van Vasti. Hij had natuurlijk ook kunnen zeggen, Vasti heeft gelijk. Natuurlijk, wat was het dom van mij. Ik had het nooit moeten vragen. Zij is verstandig en ik ben dom. Ik had er veel wijn gehad. Maar dat zegt hij niet. Nee, dat durft hij niet te zeggen. Dan verliest hij prestige. Dan is hij bang dat de mensen tegen hem zullen zeggen van, ach, je zegt het wel. En je brengt wel een bevel, maar als het erop aankomt, dan trek je je terug. Eigenlijk ben je maar een zwakke koning. Dat wil hij ook niet. Voor hem is het feest afgelopen. Al zal het nog wel een paar uurtjes geduurd hebben. En de volgende morgen staat er een groot rijtuig voor het paleis. Een aantal lakeien brengen de spulletjes van koning Vasti in de koets. En even later zien de bedienden de koningin, die geen koningin meer is, vertrekken.
Ze zal waarschijnlijk teruggaan, teruggestuurd worden naar de familie waar ze vandaan komt. Vanuit een toren kijkt koning Ahasverus naar beneden. En hij ziet zijn koningin, die hij lief heeft, waar hij 3 kinderen bij heeft, ziet hij weggaan. En hij is treurig en bedroefd. Dit had ook anders kunnen gaan. Zo kunnen heel veel dingen andersom lopen. Stel je voor dat Poetin toen na 3-4 dagen hij zag dat Oekraïne niet zo snel veroverd zou worden. Als hij toen gezegd had van, mensen, ik heb een beoordelingsfout gemaakt. Ik heb het verkeerd ingeschat. Dat zou heel veel gescheeld hebben. Ja, natuurlijk, hij zou prestige verloren hebben, maar hij zou misschien ook prestige gewonnen hebben. Het zou in ieder geval misschien wel 200.000 jonge mannen, dode jonge mannen of gewonde jonge mannen en heel veel ellende bespaard hebben. Zo is het misschien toch beter om je fouten eens een keer eerlijk toe te geven. Want daardoor kun je heel veel ellende voorkomen. Dat was mijn verhaal. Wij zingen nu, en ik zal het even opzoeken. We zingen nu lied 339, Op u alleen. Klopt dat niet? Of, Oh ja. 300.
U hebt het al zien staan. Nu volgt het slotgebed. En dat zal niet door mij worden gedaan, maar een video met het pelgrimsgebed. Vader God, u kent mijn naam. My binnegoed en buiten staan. My groot praat en my klein verdriet. My vashou aan alles wat verskiet. U ken my vrese en my hoop. Die pad wat ek so kaal voet loop. Die pad het u lang al berei. U maak die pad gelyk vir my. Alle pelgrims keer weer huis toe. Elke swerwer kom weer thuis. Ek verdwaal steeds op die groot pad, soekend na u boardinghuis. Moeder God, u ken my van my ego en my regop staan. Die drake waarteen ek bly veg. U wys my altyd weer die weg. U het my met u lig geseën. Die lig strooi ek op iedereen. Net u weet hoe my toekoms lyk. Ek het niks, u maak my ryk. Alle pelgrims keer weer huis toe. Elke swerwer kom weer thuis. Ek verdwaal steeds op die groot pad, soekend na u boardinghuis. Alle pelgrims keer weer huis toe. Elke swerwer kom weer thuis. Ek verdwaal steeds op die groot pad, soekend na u boardinghuis. Ik wil graag wat vertellen over de collecte voor de diaconie van vandaag. Het gaat over ons 3-jarig project. Vanuit de Classes Friesland, Moldavië gaan wij steunen. En wij steunen deze projecten nu voor 3 jaar. En het zijn 4 projecten van Kerk in Actie. Volgt het hier maar? Ja. Moldavië was tot een jaar geleden eigenlijk een vrij onbekend landje in Europa. Maar sinds de oorlog in Oekraïne is het land tegen wil en dank wel wat bekender geworden. Omdat het noodgedwongen veel vluchtelingen uit Oekraïne opvangt. Terwijl het het armste land van Europa is. En veel mensen in Moldavië werken in het buitenland. Waardoor ouderen en kinderen het alleen moeten zien te rooien in het land. Door de oorlog in Oekraïne
Oh nee, ik had het even gedaan. Het gaat om 4 projecten die we gaan steunen. Betania, Homecare, Youth for Christ en Moldovan Christian Aid. En ik ga er straks even meer over vertellen. Eerst nog even kort Oekraïne. Wat dat betekent voor de Moldaviërs. Sinds het begin van de oorlog zijn daar al 600.000 vluchtelingen. En mag even volgen met die nog. En dan nog even verder. Ja. 600.000 vluchtelingen opgevangen. En op dit moment zijn er nog ongeveer 80.000. Nou ja, het blijft natuurlijk een dreiging, omdat het een buurland is van Rusland. Rusland is ook militair aanwezig in Moldavië. En de 4 partners, dus die 4 projecten die Kerk in Actie ondersteunt, die zijn allemaal ook op een of andere manier betrokken bij de opvang en hulp aan de Oekraïense vluchtelingen. Daarnaast nog. Nou, dan even kort over die 4 projecten. Het eerste is de organisatie Betania. Die heeft 2 opvangcentra waar kinderen naschoolse opvang, huiswerkbegeleiding en een maaltijd en zo nodig psychosociale hulp krijgen. En ook voor ouderen is er aandacht bij Betania en ze kunnen er eten, douchen en de was doen. De andere organisatie is Homecare en die helpt zieke, kwetsbare ouderen die niemand anders hebben in hun laatste fase door thuiszorg te geven en mantelzorgers te ondersteunen. En ook zorgt ze voor medische hulpmiddelen zoals krukken, rolstoelen. En het belangrijkste doel van de organisatie is het tegengaan van pijn en lijden en het verhogen van de levenskwaliteit van de patiënten. En per jaar worden ongeveer 200 mensen geholpen, zowel lichamelijk, emotioneel als pastoraal. Het derde project is Youth for Christ. Doordat veel kinderen in Moldavië aan hun lot worden overgelaten, lopen ze het risico om te worden uitgebuit in bijvoorbeeld de seks- of drugsindustrie. En de kerken en Youth for Christ willen dat voorkomen. En ze bieden de kinderen naschoolse opvang aan. En dan krijgen ze huiswerkbegeleiding en een gezonde maaltijd. En ook kunnen ze spelletjes doen, creatief bezig zijn. En vaak ontdekken deze kinderen voor het eerst wat het is om op een liefdevolle manier met elkaar om te gaan. Een ervaring die ze de rest van hun leven meenemen. Het vierde project is Moldovan Christian Aid. En 5 jaar geleden startte deze organisatie met een programma dat kerken leerden hoe ze meer een diaconale rol kunnen spelen in de omgeving. En dat doen ze door jongeren vrijwilliger te laten zijn bij hulpbehoevende ouderen en eenzame ouderen. En ze bieden hulp aan mensen die meer hulp nodig hebben dan ze zelf. En jongeren krijgen hierdoor een plek waar ze kunnen praten. Ook krijgen ze van de ouderen levenslessen mee die ze door het ontbreken van hun eigen ouders anders nooit zouden krijgen. Nou, dus vandaag is de collecte voor deze projecten die wij nu dus ondersteunen in Moldavië. En de komende tijd willen we meer acties gaan uitzetten om geld op te halen voor deze projecten. We willen wijn en honing uit Moldavië gaan verkopen. Dat gaat via Pro Moldavië. Dat is opgezet door een echtpaar van wie de vrouw een Moldavische is. En zij importeren die producten uit Moldavië. Ze verkopen ze. En dan gaat een deel van die opbrengst naar de projecten in Moldavië. En samen met de andere diaconieën uit Friesland zullen we nog meer initiatieven oppakken om geld hiervoor op te halen. Dus van harte aanbevolen.
Zegenbeden. Heer, zegen onze ogen. Om over alle menselijke gebreken en tekortkomingen heen op zoek te gaan naar het goede in de ander. En met uw ogen te leren kijken naar de medemens op onze levensweg. Zegen onze oren. Dat we hoopvolle woorden horen. Woorden die anderen kunnen bemoedigen. Woorden die verhelderen in donkere momenten. Woorden van troost die verdriet helpen te dragen. Woorden van bewondering als schoonheid ons ontroert. Leer ons de noodkreet te verstaan achter stille woorden van mensen die op ons een beroep doen. Zegen onze mond. Om op het goede moment het juiste woord te spreken van vergeving en bevrijding dat mensen nieuwe toekomst leert ontdekken. Leer ons de taal van deze tijd om ons geloof met anderen te delen in goede en kwade dagen. Zegen onze handen. Om de vele goede gaven van het leven met anderen te delen en om mensen in uw naam samen te brengen. Zegen onze voeten. Om in het leven van elke dag uw wegen van vrede en verzoening te gaan. Zend ons naar plaatsen waar mensen wachten op uw verlichtend woord. Heer, zegen ons doen en laten om anderen meer tot zegen te zijn. Wij nodigen u natuurlijk van harte uit voor de koffie of thee, met een lekker stukje cake gebakken door mevrouw Kramer.